Het Tunjen waar de dagen domineert door het nijs van Judy van Gelder. Eindelijk maakt nou weer geen hoe Tunjen zelfs. We hadden in de aankomende tijd ben we heel wat bezig geweest om ons te focussen op dingen. En dat doen we nu ook. Dus we concentreren op onze wedstrijd. Ja, maar hoe heftig gaat dat West? Had dat die en de vrouw beïnvloeden? Nee, we houden dus daar net mee bezig. Dus ik kwam mogelijk er maar over praten. Daarom. Ja, dat is beter. Daarom. Als Judy van Gelder zelf weer als beste? Nee, ik wil er net om gaan. Oké. En dan doen wij dat ook maar. Het doel is Jude om als team zo goed mogelijk te presteren. Wiesma wil namelijk maar de volslijne Nederlandse ploeg hoe 2 jaar naar de Olympische Spelen. Wat ik verwacht van de vrouwen is dat ze in ieder geval een hele goede indruk achterlaten. Want we zijn bezig met een Olympische missie. En dat hoeft dus dit jaar nog net verzilveren te worden, maar dat moet volgend jaar en dan eigenlijk in 2 maanden daarna moet het al gebeuren. Dus we moeten nu vooral een hele goede indruk achterlaten. En dit is dan die Nederlandse ploeg. Jij dan vooral even naar het Loert in Ahoy bij de opkomst. Wiesma had 3 turnsters van Turncentrum Heerenveen die in de WK-ploeg zitten. Susanne Harmes is de oudste. Wie jij er al dus opgehouden met turnen en is nou weer op een nieuw begoen. En turnt een goede meerkamp en eindigt zelfs als 39ste. Nou, ik kom in ieder geval voor Turnschool Heerenveen uit. Maar ik train er inderdaad niet meer, want dat is gewoon niet te combineren. Dat is gewoon echt te ver voor mij. Maar ja, ik ben heel blij dat ik in ieder geval voor Heerenveen kan uitkomen. Dat ik in ieder geval een club heb waarvoor ik uit kan komen dus. Dit is Joy Goedkoop, 16 hier en een talent. Benammen op de balken. Maar daar maakt het zijn fout. Ze maakt het de oefening nog wel goed aan en pakt zowel flink wat punten voor haar team. En eindigt in de meerkamp als 33ste. Ja, ik ben zeker tevreden. Ik heb 2 punten hoog gehaald, dus vorig jaar op de WK. En ja, 1 klein foutje op balk, dat is wel balen, maar ja, het was echt een super ervaring. En ja, nou ja, het mooiste wat er is, vind ik. De beste turner op dit moment en mijn 15 hier, ek nog eens de jongste, is Celine van Genner. Turnt ek van Heerenveen en liet een goede meerkamp zien. Benammen op de vlier is ze op dreef. Ze eindigt op de vlier zelfs als 9e en is daarmee zelfs reserve voor de finale. En ik op de meerkamp zet ze een geweldige prestatiedeel. Van Genner wordt 9e op de meerkamp en Plit staat daarmee voor de finale. Dat ik nog een keer mag is echt, ja, echt te gek. Is je dat van tevoren gedacht? Nou, ik had een beetje gedacht van als ik een fout was turnen, misschien moet het dan kunnen. En nou had ik nog een foutje gemaakt en dan heb ik hem alsnog gehaald. Dus ik ben echt heel blij. Maar net alleen nog de vrouwen van Heerenveen presteren goed. Sanne Wevers, Marlies Rijken en Yvette Moshagen vullen het team aan. En als team presteerden ze zo goed dat het heljen van de beste 24 een makkie is. Sterker nog, de vrouwen heljen de beste prestatie zo'n het 5e plak op het WK van 2001. En eindig je nou als 9e. En dat is een topprestatie. Ja, klopt. Het is echt lang geleden dat Nederland zo hoog heeft gescoord en zo hoog is geëindigd. Dus ik denk dat we hier gewoon super trots op mogen zijn en kunnen zijn. En ja, echt super. Mag je zeggen dat dit wel echt boven verwachting is? 9e als team? Ja, we hadden op 24, beste 24. Dan konden we door naar Tokio. Onze ambitie was wel 16, maar dan 9e worden is echt fantastisch. Ja, dit is fantastisch. Dit is gewoon hartstikke super. Bij de beste tol voorkomen en dan ook nog een keer 9e wezen. Dat is ja, meer dan voldoende. Ja, iedereen is super blij en het ging echt hartstikke goed. En het was echt het mooiste ongeveer wat ik in mijn leven heb meegemaakt. Zo die sfeer, al die mensen om me heen, iedereen, ja, het is echt top.